het allerleukste konijn. Dat is Bobo, waar Willen, Jack en Krabbel steeds zijn. Hey Bobo, wie heeft de boosste buur van het land? Dat is Bobo, wie zet de zaakje steeds naar zijn hand? Dat is Bobo, als hij het weet dan roept hij luid. Snuffel, snuit, ik ben eruit. Bobo, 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 Bobo. Hallo allemaal, Bobo en Jack hier. School is uit. We gaan vandaag zwemmen. Naar zwemles. Ja, we gaan leren hoe je moet zwemmen. Dat vind ik dus heel stom, want ik kan allang zwemmen. Ja, zwemmen is super makkelijk. Helemaal niet. Nee, je kan niet zomaar zwemmen. Nee, je hebt eerst zwemles nodig. Maar ik weet toch al hoe het moet. Gewoon zo. Kijk, ik doe het voor. Spreid, sluit, spreid, sluit, spreid, sluit. Maar wat ik ook kan, is op mijn rug. Of op mijn buik. En van de glijbaan. Zo kan het ook. Maar dat is eigenlijk voor als je nog niet zo heel goed kan zwemmen, zoals ik. Maar het is dus echt super makkelijk. Ik spring zo in het grote bad. Maar Bobo, dat grote bad is hartstikke diep. Ja, nu sta je met je voet op de grond. Maar in dat diepe bad kan dat straks niet hoor. Ik doe gewoon met mijn benen wat ik ook met mijn armen doe. Zo, super makkelijk. En als ik het kan, kan jij het ook, Tjerk. Kom, we gaan zwemmen. Leuk hè? In dat bad. Ik ga in dat bad. Ik ga niet in het kleine bad. Ik ga in dat bad. Nee, Bobo, dat is het grote bad. Ja, daar kan je nog helemaal niet in. Nee, dan moet je eerst zwemles hebben gehad. Ja, dan ga je oefenen met een badmeester of een badjuffrouw. En dan oefen je nog meer. En dan oefen je nog wat. En dan krijg je een diploma. En een medaille. Denk ik. En dan kan je in het grote bad. Maar ik niet. Ik hoef geen medaille. Ik ga er zo wel in. Oh, Bobo, dat is hartstikke gevaarlijk. Maar ik heb toch zwembandjes om. En jij hoeft niet mee. Nee, als je niet durft, dan hoeft het niet. Dan moet je het niet doen. Maar ik durf het wel. En weet je... Oh, Bobo, wat ga je doen? Dit is eigenlijk wel goed. Want nu kan jij mij mooi filmen, terwijl ik in het diepe spring. Ha! Oh, maar Bobo, waarom kunnen we niet gewoon naar het kleine bad? Ja, dat is toch ook zwemmen? Oh, waarom moet jij altijd zo stoer doen? Tjerk, dat is niet stoer doen. Ik ga gewoon van dat blok. Ha, dat is niet stoer, dat is juist leuk. Oh. Maar ik kan ook wel stoere kunstjes doen, als je dat wil. Let op. Oh, nee, niet doen. Nee, joh. Dat doen we later wel. Bobo, we krijgen eerst zwemles. Ik heb toch geen zwemles nodig? Kijk, ik kan het al. Zo. Haha. Oh, maar het is gevaarlijk. Ik heb toch bandjes. Thank you.
Tjerk, het mag niet. Ik had het heus wel gekund hoor, Tjerk. En ook gedurfd. Maar ja, zo'n grote badmeester, daar wil je natuurlijk geen ruzie mee krijgen, hè? Ja, ik snap het ook wel. Regels zijn regels. En wat als ik in de diepe was gesprongen, hè? Dan willen alle kinderen dat natuurlijk ook. En die kunnen nog niet zo goed zwemmen. Tenminste, niet zoals ik, hè? Kijk, zo moet het. Strek en sluit. Spreid en sluit. Ja, zo moet het. Dat is zwemmen. Ja, dat is zet. Zet de haai. Zet de haai weet hoe het moet. Ja, doe het nog eens voor, zet. Spreid en sluit. Spreid en sluit. Ze leren zwemmen van een haai. Supercool.